This is the energy vibration Lezing voor de ram, sun, moon en rising sign. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en bedankt voor de terugkomst. Het is de maand van vuur. The energy of the dove is de maand van de vuur en de energy van de dove. Sorry, mijn keel. En met deze energie hebben wij best wel mee te maken met de organisatie. Oké, met organisatie. Het is best wel een positieve maand voor jullie. Ik zie best wel geld voor jullie ook. Het is een zeer positieve maand voor jullie. Jullie krijgen de energie van beoordeling. Nou, deze energie van beoordeling komt op. Ik denk dat dit is de tweede. En ik zie er nog een sign dat krijgt ook beoordeling. Nou, beoordeling is breakthroughs informatie. Het is een maand van informatie komt naar je toe. Geheim komt uit. En de informatie wat je, onverwachte informatie komt naar je toe. Nou, wat je doet met de informatie, het is best wel goed. Probeer even iets goed te doen met deze informatie. Oké? Dus je hebt mee te maken met de waterenergie. De maand heeft 4 energy vibration. De twee eerste week is de zodiac energy van de aarde. En de 2 laatste week is de zodiac energy van de vuur. Oké? Dat zullen wij even kijken. In de eerste week hebben jullie een situatie waar je zoekt innerlijke kracht. Innerlijke kracht om met een persoon of een situatie even te behandelen. Oké? Omdat deze situatie is echt een beetje uit de hand gegaan en dat soort dingen. En je probeert deze situatie onder controle te krijgen. Je engels en gids blijft daarachter. Die laat je even zien. Als je dit even onder de knie hebt. Je toekomst. Die laat je zien. Als je ziet dat gat. Zoiets als een hart daarachter. Die laat je zien. Als je deze laatste tuitje, rijtje even doen. Wat gaat gebeuren. En dit is de situatie waar daar is een eind dat komt naar een situatie. En je gaat best wel vinden innerlijke kracht. Innerlijke kracht. Oké. Als we gaan even verder in de tweede weken. Jullie hebben een situatie. Dit is een lucht-energy met iemand die is een waterman, een weeskal of een tweeling. Het hoeft niet per se die energie. Ik ken voor sommige mensen dat het gaat dit affecten. This is a general reading. Voor een privé reading moet je altijd gaat even aanmelden voor een privé reading. Oké. Maar lezen. Maar het kan dat iemand komt naar jou met dwars in een woord. Heel dwars woord. En je moet vindt innerlijke kracht hier om even deze situatie, om even in een positieve manier te behandelen. Oké? Dus we gaan even verder op de energie van de 9 van zwaarden in het omgekeerd in de derde week. Dat is best wel goed, omdat jullie zijn vuurenergie en je hebt deze luchtenergie. Dus je zorgen komt van de baan af. Oké, je zorgen komt van de baan af. Eindelijk, oké, de liggen de zorgen wat je hebt is alles in je hoofd. En dit is nou tot een eind gekomen. De zorgen zijn tot een eind gekomen, maar je hebt de energie van de 5 van bochel. Energie van de 5 van bochel is dat je gaat best wel veel dingen kwijtraken met deze situatie. Je raakt heel veel belangrijke dingen in je leven kwijt. Oké? Ik ken vrienden, ik ken mensen, ik ken belangrijke dingen. Dingen kan van je stolen, dat je hebt kwijtgeraakt. Maar het heeft mee te maken met de Knight van Cups. Oké? Dus dat kan je emotional
je emotie is. So it says, deze persoon komt naar je toe met dwars woorden en voor jou, je hebt de persoon afgesloten en je gaat op een andere manier aan met deze persoon, omdat wat deze persoon heeft gezegd, heb je pijn gedaan en dan denk je, ja, ik laat het even. In de eerste week gaat in de tweede week. Sommigen van jullie zoeken innerlijke kracht, maar sommigen van jullie probeer je even tegen iemand tussen de leeftijd van 25 en 40, dat is een waterman, een weegschaal of een tweeling. En nou kom je achter wat speelt hier. Obviously, deze persoon komt naar je met dwarsinformatie of dwars tegen jou met keiharde woorden en dat soort van dingen. En nou zie je waarom. Waarom heeft deze persoon zo tegen jou gedaan? Je hebt gezien waarom deze persoon heeft zo tegen jou gedaan. Nou, in de tweede week gaan naar de derde week. En de kroning van jullie maand is de koningin. Dit is de dames 40 en ouder. Dus jullie dames 40 en ouder gaat even in deze situatie met je kinderen. Als je bent iemand die heeft een kind dat is een waterman, een weegschaal of een tweeling. Of je hebt een kind dat is een viskreef of een scorpionnetje, 15 tot en met 40. Een man of vrouw, krijg je echt een moeilijke tijd met deze kinderen. En jij moet even zien, hoe kom je uit op weg met deze kinderen. Dus je kan een van deze kinderen hebben. Je kan de waterman, weegschaal of tweeling. Of je kan de viskreef of Pisces persoon hebben. Maar het is een maand waar jullie dames boven de leeftijd van 40 die kinderen hebben. Of zo. Je hebt best wel wat situatie mee te maken. In de tweede week, in de vierde week, de zorg is van de bahnhof, maar je heeft heel veel kwijtgeraakt. Emotioneel heb je heel veel kwijtgeraakt, emotioneel, oké? En het komt door deze persoon, kan via 15 tot en met 40, door dwaze dingen wat hij heeft gezegd, en of hij of zij heeft gezegd, raak je emotioneel kwijt. Hier heb je 4 dingen verloren. En het is door iemand dat is een viskreef of scorpion. En het heeft mee te maken met de dames boven de leeftijd van 40. En het kan, dat is je zoon, je kind, of iemand op de werkvloer. Maar het komt best wel over, ja, ik ken iemand op de werkvloer. Ook als ik hier zie, deze twee personen, de waterman en de weegschaal, en de tweeling kan echt een situatie op de werkvloer, maar het komt tot een eind. Het komt tot een eind. Sommige van jullie, dus ken je zoon of je partner. Je raakt emotioneel kwijt van deze persoon en het komt tot een eind. Je relatie komt tot een eind met deze persoon. Oké? Daar kan wat dood is. Sommige van jullie, either je zorgen voor je ouders of zorgen voor iemand die is oud en de persoon gaat overlijden. Dit kan in de derde week, omdat je zorg komt naar de baan af en je hebt iets emotionally kwijt geraakt. Oké, je hebt iets emotionally kwijt geraakt. Dus van daar. Nou, de energie van de dood komt op in de tweede week. Energie van de dood is de energie van informatie. Dwarsinformatie komt naar jou naartoe. En je begint een situatie te zien. Het is zo, het is informatie komt naar jou en nou snapt waarom bepaalde mensen is op een bepaalde manier is gegaan in zijn leven, oké? Maar de innerlijke kracht wat je zoekt op in de eerste week en dat dwars van informatie dat komt naar je toe en
Het is gewoon de manier hoe iemand tegen jou praat en hoe iemand tegen jou werkt, die energie. Het komt tot een einde. Het komt echt tot een einde. Het heeft voor sommige mensen het heeft mee te maken met werk. Oké, het komt tot een eind. Hoe mensen heb je behandeld en dat soort of dingen. Nou, komt het tot een eind. Nou, energie van de toren is hier in de derde week. Nou, in de derde week, sommige van jullie dames kunnen echt een situatie tot het eind brengen met iemand. Dat is een viskreef of een scorpion. Je gaat besluiten om niet verder te gaan in deze relatie. En je gaat besluiten om gewoon jezelf weg te trekken en je emotie uit te trekken van whatever whatever de relatie was. Oké? Dus er is some verdriet. Je gaat best wel wat verdriet kwijt. En ik ken een situatie met je zoon. En je besloten om, weet je emotie en jezelf weg te halen, omdat het is gewoon pijnlijk hoe hij of zij jou behandelt. Nou, we hebben de energie van de emperor. En dat is een zeer positieve energie, omdat het is juli maand. Dus wanneer je gaat met career en dat soort van ding, het wordt best wel positief met career. Het is een good month met career en een vooruitgang in je career leven. Dus this is best wel positief, de outcomes van de maand. Oké, we gaan even kijken naar de algemene energie eerst. Dan gaan we even werk, career en geld. Dan we gaan even liefde bekijken. Nou, we beginnen met de mensen 15 tot en met 25 in de algemeen. Alles wat was onterecht komt nou in balans. Alles wat was onterecht komt nou in balans. Oké. In je werkleven, je gaat vooruit met je werk. Dat is career, study, je gaat vooruit. Als is in je werk, career, vooruit in alles in dat gebied. Vooruit. Je gaat even vooruit in dat gebied. Oké, en dat is goed. Nou, in de liefde, het is niet goed. Het is best wel goed vanwege door de 9 van zorg is in het omgekeerde. Sommige van jullie dat het wat relatie en wat situatie. Het komt nou de liggen en bedriegen. De zorgen is nou tot een eind gekomen. En dit is best wel goed, omdat je krijgt de nummer 9. 99 is jullie energy vibration. 99 is jullie energy vibration. Oké. Als we gaan even verder, we bekijken de mensen. Die zijn 25 tot en met 40. 25 tot en met 40 hebben wij de energie van 9 van Pentacles. Dus dit is de derde 9 wat jullie krijgen. En jullie gaat best wel geld verdienen. Jullie gaat best wel geld verdienen. Geld komt op. Ik kan uitbetalen van de rex. Ik kan een uitbetalen van de conflict. Ik kan de winnen van de loterij. Oké. Oké. In werk. Nu is het tijd om jou een step en keihard meer op te komen op je werk. Oké, meer uit te laten zien dat je kan je werk doen. Meer uit te laten zien. Meer push te geven aan jezelf in je werk. Oké. Als we gaan even verder in de liefde. Jullie moeten beslissen tussen een paar mensen. 2 mensen. Je moet beslissen. En gaan kiezen tussen 2 mensen. Als je dat niet doet, dan je gaat allebei kwijtraken. Voor de rest, het is goed in de liefde, oké? Maar voor de mensen die is in relatie met 2 mensen, je gaat even zien dat daar komt een eind naar deze situatie. En met de eind dat komt in deze situatie, je gaat even zien dat je gaat even wat dingen even beter krijgen. Als we gaan even verder hebben wij de energie van de 3 van bochel.
Dus voor de dames, 40 en ouder, jullie krijgen, zo het says, connectie. Jullie krijgen echt connectie. Jullie krijgen, mensen zitten te connect met jou. Oké, het is zo het says, oké, mensen zitten met jou om te connect. Oké, in een zeer positieve manier. Dan hebben wij de energie van in your working career conflicts. En deze conflict komt doordat je probeert vooruit te gaan in je werk. En daar is heel veel jaloezie. En van de jaloezie brengt heel veel conflict. Dus van daar, oké. Outcomes met liefde voor jullie vrouw. Niet goed. Je krijgt verdriet 2 keer 5. Dus jullie hebben 55, 99. 55, 99 van wekens doordat er is verdriet 2 keer. Oké. En dat verdriet komt eind van de week. En het heeft mee te maken met dames over 40. Dat je krijgt een verdriet met je kind of je partner. Deze persoon is tussen de leeftijd van 15 tot en met 40. Of je partner, dat is tussen je leeftijd van 25 tot en met 40. Daar komt een eind naar deze relatie. Daar komt een eind naar deze relatie. Als we gaan even verder, hebben wij de energie van de nacht van staven. En je hebt de energie van de nacht van staven. Je hebt mee te maken met... je hebt mee te maken met de koningin van de pentacles. Nou, de koningin van de pentacles en jullie hebben samen gewerkt. En nu komt de koningin van de pentacles in het probleem. En wat hier gaat gebeuren, is dat deze man komt in het probleem door jou. En je moet deze man heel veel geld gaan betalen, anders gaat hij alles gaan verspillen. En dat gaat hij best wel doen. En het komt terug. Dus voor sommige van jullie op de werkvloer en dat soort van dingen. Heel veel liggen en bedriegen. Het heeft iets mee te maken met de steermaker of steenbokpersoon. Heel veel liggen en bedriegen. Conflict op de werkvloer. En die gaat deze persoon even vragen of jou om weg te gaan. Oké, ieder jou of die om de weg te gaan. Oké, omdat er is te veel conflict op de workfloor. En die gaat een van jullie, en het is jou, dat ze gaat even vragen om weg te gaan. In de liefde, een eind komt naar je relatie. Er komt een eind naar sommige van jullie werk. Ik ken de dames boven 40, maar ik ken de mannen boven 40, daar komt echt de dames krijg vooruitgang in het leven. En de mannen, je krijgt een eind op je werk. Met je zakelijke partner en dat soort van dingen. Daar komt een eind hier voor. Oké. Dus, ja, dat kan gebeuren, maar... Leuk. Oké, dus jullie nummers zijn 5, 9... 5 en 9. Daar komt een eind van een cycle in je leven. Daar komt echt een eind van een cycle in je leven. Oké. Oké, dus jij bent dankbaar voor iedereen en alles in je leven en de les elkaar heeft gebracht. Dus nogmaals, jullie zijn dankbaar voor iedereen en alles in je leven en de les elkaar brengt in je leven. Oké? Dus ik ga het even zeggen, namaste. Ik wens jullie een zeer fijne maand. Deel deze video. Laat iedereen deze video kunnen vinden. En ik spreek jullie volgende keer. Dag, dag.